Het lijkt wel een schilderijententoonstelling in de Ark van Oost. Maar we kijken naar quilts, of lapjesdekens. En ze hangen daar omdat de Quiltmariekens, een club vrouwen die samen quilts maakt, 10 jaar bestaan. Hoe maak je eigenlijk zo'n quilt? Als wij een quilt maken, dan hebben we wel 100 stukjes die we eerst met de hand in elkaar zetten. Ja, dus je maakt eerst de lappendeken? Eerst maken we de lappendeken en dan gaan we hem op sandwichen. Dat betekent de 3 lagen op elkaar rijgen, dat goed vast zit. Nou, en dan gaan we quilten dus. En hoe lang doe je er nou over om een deken helemaal te quilten, dus helemaal door te stikken? Ja, dat is een beetje afhankelijk van de grootte. Mm-hmm. En ja, ik ben er toch wel altijd een paar maanden mee bezig. Waar haalt u de tijd vandaan? Ja, ik heb de tijd, dus... En het is ook een beetje verslavend, hè? Ja? Ja, ja, ja. Wat is er verslavend aan dan? Ja, ik vind als je eenmaal begint, dan wil je resultaat zien. En het resultaat mag er zijn. Grote quilts, kleine quilts, bontgekleurde of juist rustige. Quilts volgens traditionele patronen. Of quilts naar eigen ontwerp, zoals deze. Van Mia Eijkmans. Mia, we staan hier bij een quilt van jou. Rijndersmeer heet die. Wat zien we hier? We zien hier een namaak van een foto uit het natuurgebied achter ons huis. Bij ons in de buurt. En mijn zoon heeft de foto genomen. En ik heb hem uitgewerkt in een quilt. Hoe gaat het dan, zeg maar, het maken van een quilt in zijn werk verder? Nou, dit is heel iets anders als dat je een deken maakt voor op bed. Want dan maak je de lapjes aan elkaar of op elkaar. En hier werk je op een stijve ondergrond. Want je moet het allemaal er tegenaan plakken. Nou, niet echt plakken. Sommige dingen zijn geplakt. En andere dingen, die je moet de vorm, het patroon... Je moet de vormen van de foto moet je volgen. Die moet je volgen, want anders krijg je totaal iets anders. Dan hoef je geen foto te nemen natuurlijk. Ja. En dan kan je dus de vulling ertussen doen. Net als bij een gewone quilt. En je achterkant erop. En dan naai je met de naaimachine allemaal de contouren langs eigenlijk. Hoe lang heb je nu over deze quilt gedaan? De top heb ik, dit noemen we dan de top. Daar ben ik mee begonnen, ik denk in maart of zo. En dat heb ik dan vrij vlug klaar. Het heeft een tijdje zo gehangen, omdat ik hem wilde bekijken om te zien hoe ik het allemaal dan dit erop ging doen. Allemaal de versieringen erop ging doen, zal ik maar zeggen. Of de accenten erop ging doen. En ik heb hem afgemaakt in eind september. De wasvoorschriften? De wasvoorschriften? gewoon in je wasmachine. En daarmee zijn we terug bij de oorsprong van de quilt. Het is een gebruiksvoorwerp. Hoe kunstig de quiltmariekens ze ook weten te maken. Thank you.